Ik ben Sita. Tweetaligheid betekent voor mij dat ik oer om mezelf wezen kan en dat ik altijd in mijn memmetaal spreken kan. De tweetaligheid maakt voor mij het verschil doet ik bevallen mocht van uw dochter en oerjankoer bij de kraamzorg dat ik graag een Friestalige kraamzuster in huis zou wonen. Dat maakt voor mij het verschil omdat ik na de berte van uw Femke mezelf wezen kon en mij in mijn memmetaal uitdrukken kon. Ik zou de tweetaligheid in mijn omgeving wel graag verder versterken willen, toch mensen meer bewust te maken van de wichtigheid van de Friese taal. Als we dat meer broeken en meer zichtbaar maken, dan zal dat uiteindelijk ook effect hebben op het Fries broeken. We hebben een heel soort groente en fruit uit onze eigen moestuin. En ik vind het heerlijk om daarmee aan de slag te gaan in de keuken. Zodoende ga ik ons eigen etensiedersboek maken, waar alle recepten in het Fries in staan. Het is echt ons eigen tuin en ons eigen boek en dat kan vanzelfs alleen nog in ons memmetaal.